opvallend weinig uitingen van het WK. We reden net ergens door een buurt, daar hij is heel voorzichtig een paar Nederlandse vlaggetjes opgehangen. Maar hij aan de gevel, niet één, niet twee, maar 3 vlaggen. Nederland, Portugal en Kroatië. Al vroeg ik me af, wel eens door mij laten zien van die Kroaten kennen mij te buimen. Ben ik eens benieuwd. Wat heb je oranje aangedaan? Ja, kijk. Ik ben enorm. Een goedemiddag. Een hele middag. Wij zijn van L1, Oké. programma Onderweg. Kent je dat? Niet echt. Niet echt. Spreken we Limburgs of niet? Ja, je kunt spreken wat je wil, ik versta het wel. Oké, nou dan doen we het gewoon zo. 3 vlaggen maar liefst bij u aan de gevel. Ja? Omdat mijn vrouw is Portugees, ik ben Kroaat en wij zijn in Nederland. Kijk, Ja. hoe zeg je dat ook alweer eens? Hrvatska? Ja. Ja? Ja, Hrvatska. Ik neem aan dat u trots bent op uw vaderland. Zoals iedereen op zijn vaderland trots is, neem ik aan. Maar hoe gaat u dan naar die wedstrijden kijken? Op televisie? Dat snap ik. Maar zal er geen ruzie ontstaan straks? Met wie? Nou ja, als Portugal bijvoorbeeld tegen Kroatië moet, of Portugal tegen Nederland, of Ja, Nederland... er staat iemand op straat, hè? Ah, Nee, we gaan geen ruzie maken daarover. Nee, nee. maar bent u wel fanatiek? Ik ben een supporter, ja. Ja? Ja. Wat is uw favoriete voetballer? Luka Modric? Nou, Modric is een icona, maar er zijn te veel op te noemen wat nog opkomen en jullie zouden nog meer van hen horen, maar Modric kent iedereen. Dus laten we dat ophouden. Ja. Wat is dan het grootste talent van Kroatië op dit moment? Šutalo. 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 En waar speelt hij ook alweer? Speelt hij niet bij Napoli? Nee, helaas nog in Zagreb, Dinamo. Die speelt nog in eigen land. Ja. Oké, hoe oud is die jongen? 20. Maar die is wel mee naar het WK? Ja. Oké, nou gaan we die in de gaten houden. En hoe fanatiek is uw vrouw als het gaat om Portugal? Nou, zal maar zeggen dat Ronaldo vindt ze een lul. Zoals de meeste mensen. En ja, ze vindt het leuk als ze Portugal wint. En wij hebben het grootste, niet de ruzie gehad, toen een paar jaar geleden Portugal is Europees kampioen geworden. Hè. Onterecht. Vond u? Wie niet? Oh, nou, uw vrouw misschien? Ze is niet thuis. Ze is niet thuis. Oh, u kunt vrij uitpraten dus. Kijk! Nee, maar ze weet hoe je daarover denkt. En ze is daarmee eens dat ze toevallig die EK gewonnen hebben. En, Portugal speelt een vreemd voetbal. Ja, een beetje, hoe moet ik zeggen? Ja. Sommige dingen gebeuren per toeval. Ja, en dan ziet het mooi uit, maar het is niet echt verdiend. En ze liggen veel op de grond ook, hè? En ja, dat veel acteren en grof, absoluut grof spelen, maar doen net alsof ze bijna omvallen van een pijn als iemand ze een beetje zo aanraakt. Kunt u zich die wedstrijd nog herinneren tussen Nederland en Portugal toen, waar zo ongeveer 30 gele kaarten en god weet hoeveel rode kaarten? Ja? Ja, kan me herinneren. Dus je weet waarover ik heb of wat Hey, en als Nederland speelt, bent u dan wel voor Nederland? Als ze niet tegen de Kroatië spelen, ja. Oké. Absoluut. Maar als ze tegen elkaar moeten, dan is het keuze heel makkelijk. Allereerst, hoe bent u als Kroaat in Maastricht terechtgekomen? Poeh. Ik ben uit Kroatië, toenmalig Joegoslavië, ben ik in 1983 vertrokken. En een beetje gezwerfd door Europa. En heb ik op Madeira een Nederlandse vrouw leren kennen. Op het eiland waar Ronaldo vandaan komt? Helaas wel, ja. Heeft daarom uw vrouw misschien ook zo'n hekel aan Ronaldo? Nee, maar dat is een andere vrouw. Voor die ben ik gelukkig gescheiden. Met die ben ik naar Nederland gekomen. Ja? 12 jaar later zijn we gaan scheiden. Oké. 10 jaar na de scheiding heb ik een schitterende Portugese vrouw leren kennen. En met die ben ik nu samen. Is dat toeval dat het weer een Portugees was? Ja, dan moet je die boven vragen, ik weet het niet. Ja,
Ja, we zien hem nu even niet, want het Ja. is bewolkt, maar dat is wel opmerkelijk. Ja, eerst ontmoet je in Portugal en het tweede is origineel Portugees. Ja. Maar die tweede dame, Ja. Portugese waar u nu mee samen bent, die heeft u niet in Portugal ontmoet? Die heb ik in Portugal, in Oké. Braga, ontmoet op een feestje. In? Op een feestje. In welke stad? Braga. In Braga. Braga Dat is een havenstad, hè? Nee. Niet? Nee, Braga is een beetje in het noorden van Portugal. Oké. Noordelijk 50 kilometer van Porto. Oké. En u was daar op vakantie? Ik was daar toevallig op vakantie met mijn ex en haar nieuwe man. Het verhaal wordt alleen maar mooier. Ja, ik kan Dus, beschrijven. hoor. dus u ging, ja, u kan een boek schrijven. U ging dus op vakantie met uw ex en haar nieuwe vlam. Ja. Wat was daar de gedachte achter? Ik was uitgenodigd om mee te gaan. Dan bent u goed uit elkaar gegaan met uw... Gelukkig ben ik gescheiden. Ja. Nou, ik ben gelukkig gescheiden en gelukkig ben ik gescheiden. Maar heeft u nog steeds een goed contact met uw... Helaas. Nee, niet helaas, gelukkig niet. Sorry, ik ben niet voor niets van haar gescheiden. Dus. Oké, maar op dat moment was het contact nog goed genoeg om samen Ik op kon haar vakantie nog te gaan? accepteren, zal maar zo zeggen. Oké. En ik heb de uitnodiging geaccepteerd wegens haar nieuwe vlam, haar nieuwe man, met wie ze getrouwd is en hij is een hartstikke goede mens. En ben meegegaan om hem dan een beetje te ondersteunen. Is dat gelukt? Volgens mij wel hoor, ze zijn nog steeds samen. Ja? Ja. Oké, ze zijn nog steeds samen. Maar het allermooiste van die vakantie, achteraf, u bent voor de goede harmonie en voor hem meegegaan, zegt u zelf. Maar het allermooiste was dat u uw huidige Ja. partner daar bent Ja. tegengekomen. En toen heb ik al gevraagd, God, waar was je mijn hele leven zeg? Die zat op jou te wachten. Ja. Ah, Ja, dat was het knap, paf. Zij was 39, ik was 46 toen we elkaar hebben leren kennen. maar het was echt patsboom. Patsboom. Niet meteen patsboom. Maar uiteindelijk is het wel de liefde van uw leven. Absoluut, absoluut. Hoe heet ze? Susanna. Susanna Coutinho. Coutinho. En Wat wil je nog meer? Portugees. ja, Ik kan prachtig, het. Maar Portugees kan het niet. volgens mij heet de halve Portugese selectie Coutinho zo ongeveer. Ja, zoals mijn hond heet Pedro. Ik heb een Portugese waterhond en ik heb hem Pedro genoemd omdat de elke tweede man in Portugal heet Pedro. Is dat zo'n zwarte? Ja, zo Oh, hebben we een keer gehad. Hebben we een keer gehad, een Portugese waterhond. Ja, oh, die is zo leuk. Die is zo leuk. Misschien zit ze wel te kijken, want ze is sinds die... Ja. Hallo. Is het Pedro of Pietro? Pedro. Pedro. Oh, kijk nou toch. Hij past ook wel heel goed bij de microfoon van Jo. Even snuffelen. Zijn originele naam is Funchal. Dat is de hoofdstad van Madeira. Van Madeira, ja. Maar wij noemen hem Pedro. Maar heeft u hem dan ook in Portugal Ja. gehaald? Ja, ja. Op Madeira? Nee, hij heet Funchal? Funchal, maar hij is geboren ergens in de buurt van Lissabon. Oké. En hij is echt calma, menino. Joi. Pedro. Nee, zeg. Nee. Het is echt een camera, niet als die van mij. Pedro, kom eens hier. Kom Kom naar binnen. Kom maar En een kassa. Ga maar een kassa. Hij is Portugees opgevoed. Ja, ik merk het. Vind ik zowel het eten uit voormalig Joegoslavië, dus ook Kroatië, en uit de Portugese keuken vind ik heerlijk. Wie kookt er het beste van jullie twee? Ik ben chef-kok van beroep, dus ik. Dat is verdikkie. Ja. Ja, helaas ben ik niet meer achter de fornuis en ik ben afgekeurd, maar dat heb ik 35 jaar lang gedaan. Maar staat u nog graag in de keuken? Anders was ik nooit een kok geworden. Kijk. Dus gaat dan soms de liefde van een vrouw ook door de maag, zoals ze in Nederland zeggen? Je wil niet daarover hebben. Wat maakt u het liefste? Typisch Kroatisch? Nee, ik kook alles. Welke continent, welke soort vegetarisch of vlees of vis of noem maar op, ik kook alles. Ik vind alles lekker. Nou, Dus als ik lekker wil eten, kook ik zelf. Dat is het.
Ja, ja, dat klopt. Maar het is ook heel leuk om voor andere mensen te koken. Het is gezellig. Absoluut. Anders zelf alleen eten en voor zichzelf koken is niet echt gezellig. Nee. Nee. Nee, absoluut niet. Hey, en Susanna Coutinho, waar is ze nu? Is ze aan het Zij is werk? op het moment, zij is gisteren voor een weekje naar huis vertrokken. Ze heeft nog vader daar leven, een broer en vrienden. En ze moet een paar dingen regelen en ze komt over een paar dagen weer terug. In Braga? In Braga, ja. Oké. Gelukkig is het vliegveld van Maastricht weer toegankelijk voor de Ryanair. Lekker goedkoop voor 15, 20 euro op en neer. Naar Lissabon? Naar Braga. Naar Porto. Naar Porto. Oh ja, Porto zei je. Ja, Porto. Naar Porto. Hè? En Pedro vindt het niet vervelend dat vrouwtje een Dat week mama weg is? Oh ja, zeker. Ja? Hij is helemaal verliefd op haar. En, hij houdt van haar en luistert naar mij. En daar kunt u goed mee leven, denk ik. Absoluut, als hij maar luistert. Ik mag wel voor iemand doen wat hij wil. Maar in het Portugees opgevoed, hè? Hij Oh, wat verstaat alle talen, een hè? knappert. Als ik op een Kroatisch schel, dan verstaat hij heel goed. Hè.